Toen besefte ik dat, want we zijn toen later nog veel meer en mooiere boeken gaan schrijven om steeds maar weer uitgenodigd te worden op Curaçao. En toen merkte ik dat er op Curaçao zelf niet zoveel geschreven werd aan jeugdboeken en dat begreep ik toen wel, want die waren er al. Maar ik vond het toch jammer dat dat niet gebeurde, want we waren er voor de kinderboekenweek, we gingen naar scholen toe. We traden met elkaar op met de schrijvers van Curaçao in theaters, op podia. En ik hoorde de schitterendste verhalen. En ook tijdens nachtelijke feesten kwamen er nog fraaiere verhalen langs. En ik denk, het zou toch wel heel mooi zijn als er ook een literatuur was. Een stimulans om al dit fraais op te schrijven. En daar hebben we toen uitgebreid over gehad ook. En een van die grote vertellers die ik daar toen heb ontmoet, was Roland Colastica, die ik al heel snel Roy mocht noemen. En ik hing aan zijn lippen als hij vertelde. Maar ja, ik was daar niet om te proberen die verhalen op papier te krijgen. Ik was er om de verhalen die ik op papier had gezet, daarvoor te lezen, te promoten, het lezen te stimuleren in de bibliotheken, de scholen, overal. En dat hebben ik en een aantal vrienden schrijvers daar toen ook gedaan. En een paar jaar later werd ik vereerd met een hele mooie opdracht. De bibliotheek van Willemstad, ik heb het niet nakomen, bestond geloof ik 75 jaar. En er was besloten om de bibliotheek een beeld aan te bieden van Nelson Carrillo, die u waarschijnlijk allemaal kent. Een van de beste beeldhouwers die ik ken, met het prachtigste werk. Ga maar eens wandelen in het Westerpark, beeldschoon. Maar er was bedacht dat er in de sokkel van dat beeld eigenlijk wel een gedicht kon staan. En mij werd verzocht om dat te schrijven en dat heb ik gedaan. En ik dacht terug aan die eerste keer op Curaçao, aan die verhalen die daar verteld werden, aan de boeken die ik daar probeerde enthousiast te maken voor die boeken, de kinderen. En ik dacht, wat zou het niet mooi zijn als toch al die verhalen van hier op papier komen. En als die verhalen op papier, wie weet, doorverteld kunnen worden. Dat ze elkaar niet zouden verdringen, maar versterken. En uitgaande van die gedachte heb ik toen een gedicht geschreven. Ik denk, als dit eeuwig mag duren, zou het mooi zijn. Dus het is een eeuwigdurend gedicht. Een sokkel heeft namelijk vier kanten. Aan alle vier de kanten staat een fragment van het gedicht, zodat je niet weet waar het begint en waar het eindigt. En nu al is er een hele geul uitgesleven rond het beeld van mensen die het einde zochten. Dit gaat dus over hoe ik mijn tijd op Curaçao, ik ben er een aantal keren mogen zijn, heb ervaren. Het gaat zo, het kind leest, heet het. In de wind die van verhalen waait, een kind. Het boek op schoot, nog stil, de bladen leeg. Een verhaal strijkt neer op een blad. Het kind leest. Een briesje stijgt uit het boek, vindt een huis in de wind die van verhalen waait. Een kind, het boek op schoot, nog stil, et cetera, et cetera. En dat had ik geschreven. En vele jaren later kwam de droom als het ware uit. Toen werd ik gebeld door Roy of ik zijn coach wilde zijn. Hoe dat allemaal tot stand is gekomen, zal iemand anders straks aan jullie vertellen. Ik moest er even over nadenken, want we waren zeer goede vrienden en als de een dan op het werk van de ander in gaat zitten hakken, weet je niet wat er gebeurt. Eerlijkheid maakt meer stuk dan je lief is. Maar ik bedacht, we zijn zulke goede vrienden, dit moet kunnen. En ik was ook wel een beetje trots, want ik trad als het ware in de voetsporen van de mij zeer bewonderde Miep Diekman, die eerder op Aruba en Curaçao ook schrijvers had gecoacht. En dat wilde ik wel. En we hebben elkaar gecoacht, min of meer, want we zaten samen aan tafel. We hebben over alles gesproken, want het is een heel intens boek. U zult het allemaal lezen en u zult het merken. Het gaat over de belangrijke dingen in het leven, hoewel vrolijk en spannend opgeschreven. En als je met zo'n boek bezig bent, dan, ja, Roy begon te vertellen over zijn eigen geschiedenis, zijn eigen jeugd. Dan zeg je al gauw, zo was het met mij ook. En we eindigden iedere avond met onze twee harten naast elkaar op tafel. Dus na afloop waren we
nog betere vrienden. En nou, ik heb het al ergens eerder gezegd, maar er is nu vuurwerk in mijn hoofd. U ziet het geprojecteerd hier en u kan het straks daar zien liggen. En het is een prachtig boek geworden, precies wat ik hoopte toen ik dat gedicht schreef. En ik lieg dan ook niet als ik zeg dat ik me op het verschijnen van dit boek eigenlijk nog meer verheugd heb dan op het verschijnen van menig boek van mijn eigen hand. Dus er staat een zeer blije man voor u op dit moment. En dan gaan we... We hebben dit in... Dat was heel erg leuk. We hebben zondag in Bergen een heel klein feestje gevierd. Waarop zeer veel Nederlandse jeugdboekenauteurs, Paul van Loon, Jacques Vriens, Koos Meinders, Hans Hagen, die er allemaal bij waren in 1994, Roy als het ware hebben ingeluid met veel bombarie en pret in de Nederlandse jeugdliteratuur. Joffy G heeft een prachtig lied gezongen, Redemption Song, waarin het motto wat voor in het boek staat voorkomt, die regel. En dat was een feest en dit is iets officiëler, dus ik zal het een beetje officieel doen. Dames en heren, hartelijk welkom. Allereerst de heer Roland Colastica en zijn vrouw Junus Augusta en zijn prachtige kinderen Said en Ayoni, van harte welkom. Verder ook natuurlijk de heer Humphrey Senior, die hier namens de Curaçaose regering aanwezig is. En zijn aanwezigheid onderstreept het belang van dit boek Vuurwerk in mijn hoofd. En we zijn u zeer dankbaar dat u daarbij wil zijn. En voor de rest natuurlijk alle vrienden en kennissen en collega's zie ik zitten. En familieleden en alle kinderen ook die gekomen zijn. Van harte welkom. En de vertegenwoordigers van uitgeverij Leopold die er zo'n mooi boek van hebben gemaakt. En natuurlijk ook de mensen van het Nederlands Letterenfonds die Roy tijdens het schrijven financieel hebben gesteund. En hoe dit allemaal een beetje tot stand is gekomen, wordt door een van hen verteld. Ronald Bos gaat vertellen hoe het, ja, over de oergeschiedenis van dit boek van het Nederlands Letterenfonds. Ronald Bos. Beste aanwezigen, beste Roy, beste Junus, beste familie, beste vrienden van Roy. Hartelijk welkom namens het Nederlands Letterenfonds en namens uitgeverij Leopold. Gaat het goed? Bijna, dankjewel. Heel kort zal ik iets zeggen over hoe het fonds te maken kreeg met Roland. Zo'n 3,5 jaar geleden, in oktober 2008, kreeg ik 2 e-mails van Roland. Eén met een brief en één met een manuscript. Margreet Ruardi van de Stichting Schrijvers, School en Samenleving en Suzanne Meewissen van het Letterenfonds, die niet aanwezig helaas, die hadden hem op het spoor gezet. Roy was hier voor de kinderboekenweek en toen hadden ze een plannetje bedacht om zijn grote wens om een Nederlands kinderboek te schrijven, te realiseren. Hij wilde graag begeleiding bij het schrijven. Dat schreef hij in de brief. En hij noemde ook onmiddellijk al Judith Kuiper. Daar hoefde ik dus niet over na te denken. En dat manuscript was een verhaal van 40 bladzijden. Ik heb het hier. Oh, nee. Nee, het is de oerversie. Het heette ook niet zoals het nu heet, het heet het traantje. Ik heb gekeken waarom het traantje heet. En volgens mij komt het, maar ik denk dat het niet zo is. Er komt één keer een traan in voor als de hoofdpersoon Jursel te maken krijgt met de ruzie die zijn ouders hadden. Via het intercultureel beleid van het fonds, waar ik verantwoordelijk voor ben, werd Sjoer daarna begeleid door Sjoerd Kuiper. Ik vroeg me wel af, waarom schrijft die man dat boek niet zelf? En gaat het wel goed met een vriend? Nou ja, dat laatste weten jullie al. Dat heeft Sjoerd net uit de doeken gedaan, dat is goed gegaan. En eerst kwam Roy een maand naar Nederland. Dat was eind 2008, hij kon in het vertalershuis zitten. En hij heeft toen onder
strakke begeleiding van Sjoerd de eerste schreden gezet. Ik zal daar nu verder niets over vertellen, want dat duurt te lang. Daarna, door een toeval, bezocht ik zelf voor het eerst Curaçao in het voorjaar, dankzij een subsidieregeling voor de Antillen, en ontmoette Roy daar. Toen begreep ik pas waarom hij coaching nodig had. Zijn sociale leven op het eiland, dit is onvoorstelbaar. Het is vrijwel onmogelijk om de rust te vinden om een boek te schrijven. Iedereen kent hem en overal wordt hij aangesproken. Het huis van Roland en Junis is een open huis voor iedereen. En volgens mij is het zo dat zelfs de verkiezingen beïnvloed worden door wat hij op de radio zegt. Het is ook zo, ik heb dat vorig jaar meegemaakt, hij is een geweldige organisator. Ik geloof dat hij een keer een feestje voor Beatrix, voor onze koningin, heeft geregeld. Maar vorig jaar was dat mee het afscheid van de gezaghebber van Curaçao. En mag ik die oneerbiedig vergelijken met een burgemeester? Ja, helemaal. Ja, oké, met de burgemeester van Curaçao. Op het Brionplein, wat je kunt vergelijken met de Dam in Amsterdam. Nou, dat was een fantastisch feest. Dat was met dans en met muziek en met... dat was onvoorstelbaar leuk en warm. En als je hem zag lopen, ik weet niet precies hoe oud je bent, maar ik dacht, die man is 16. Maar goed, het gaat nu over iets anders. Sjoerd heeft minstens 3 keer een maand met Roy gewerkt, als het niet meer is. En volgens mij heeft hij hem iedere keer gedwongen om te schrijven. Ik denk dat dat een van de belangrijkste dingen was die hij moest doen om bij de les te houden. En nou ja, ze zijn nog steeds vrienden. Dat is het mooie hiervan. Wij zijn ondertussen ook vrienden geworden. En het boek Vuurwerk in mijn hoofd is hetzelfde verhaal als wat hier in het oorspronkelijke manuscript stond. Dat is het mooie, dat het dus niet een ander verhaal geworden is over andere mensen. Het is wel uitgebreid en het is, nou ja goed, het is een roman geworden. Het was een verhaal. Het was een verhaal in de dialoogvorm, je zou kunnen zeggen in de Caribische verteltraditie. En ik vind dat het nu een spannende Nederlands-Caribische jeugdroman is geworden. Roy, gefeliciteerd. We zaten daar een zondag in die tuin in Bergen en Roy was heel relaxed en Junis was zeer nerveus, want er stond nog een verrassing voor Roy op het programma. En na de eerste spreker dook daar vanuit het niets zijn broer Richard op. Roy sprong op. Kijk, ze zien elkaar op Curaçao iedere dag. Roy was net 5 dagen weg van het eiland. Maar hij sprong op als aan het einde van een goed bekeken televisieprogramma. Begon half te vloeken, half te huilen, half te zingen. Sloot zijn broer in zijn armen en was ongelooflijk blij. En Richard is er uiteraard nog en die wil nu iets tegen jou zeggen en tegen jullie allemaal. Dus meneer Richard Kolastica, aan u het woord. Nee, dat is langer, maar hij is nog langer. Gaat zo. Dat lukt wel. Roy, Mari, kent die George wel? Jawel. Mari's moeder zou waarschijnlijk wel begrip kunnen opbrengen voor George en zijn tijdgenoten. Maar ik denk dat het haar niet zou lukken zich verplaatsen in hun tijd. De tijd van de cybernetic era, e-mails, iPods, clouds. Weet je wat er gebeurd is? We leven niet meer in een tijd dat je telegrammen stuurt. En dat weten we. Ja. Vanochtend nog probeerde mij een telegram te sturen.
No, señora. Nos manda telegramas para un dagma. Nee, mevrouw, telegrammen verzenden? Nee, dat doen we niet meer. Hé, Roy, wat denk je? Denk je dat Jurzo telegrammen kent? Nee. Nou, eigenlijk, dat doet er niet toe. Met ons zonder telegrammen, Roy, maar schapabien. Hopie, hopie, probleem. Onder je mij, vermanen namens je moeder en je broers, want dat kan niet via een telegram, hè? Dat kan gewoon niet, hè? Proficiat, jongen. Maar zo bien, uw boek in Hollandees, vuur werk in mijn hoofd. Vaak als ik erop heb, heb ik de neiging om te zeggen, vuur werk in mijn kop. Dat klinkt niet, hè? Vuur werk in mijn hoofd. Hey, Roy, weet je wat het is? Het zou haar verstand slaan. Amai had haar telegram al geschreven. En wel in het Nederlands. En ze is 90. Ja, en ze schreef het nog in dezelfde taal waar jij vanmiddag hier in de Bali als schrijver debuteert. Een taal die ons niet eigen is. En mij zeker ook niet. Een tweede taal? Voor ons is het ook niet. Roy, het is echt een vreemde taal. En wat voor taal? Het is een vreemde taal. Wat een kunst. Ik zie nog de druppels zweet over je voorhoofd lopen en ook over die van mij. Moest het wel? Moest het allemaal wel? Zoals het een goed jukker zou betaald, heb jij eerst in het papiamento jaren terug gedebuteerd. En eigenlijk vanaf die tijd al was jij internationaal bezig. Jullie weten toch, net zoals ik en Roy, dat papiamento een internationaal taal is, hè? Dat weten jullie toch wel, hè? Het wordt overigens op, behalve op Curaçao, ook nog op Aruba, Bonaire, en ook op verschillende andere eilanden in het Caribisch gebied wordt gesproken. En zelfs ook nog verder weg daar in het Ivoren kust, daar in Afrika. En niet te vergeten, hier in Nederland, door zoveel Antillianen, Curaçaoënaars, is het een internationaal taal geworden. Wat denk jij ervan, Sjoerd? Ik hoor het dagelijks. Het is jouw taal, papiamento, die jou overigens tot het Nederlandse taal heeft geleid. Ik weet nog, toen jij als klein jongetje er rondliep, toen gaf jij uit blij dat jouw geliefde eiland op een gegeven ogenblik jou te klein zou worden. Eiland omringt de water. Veel water. Echter water, dat geen belemmering vormt voor landen en culturen. Doch wie ze naar elkaar toespoelt en het samen vloeien tot één mooie cultuur. Wat jij, Roy, in dit boek hebt weten te bereiken. Jurzel is de oceaan overgestoken. En ik hoop dat het hem goed gaat, dat het hem zeer goed gaat. Maar chapeau bien.